Hugo Bogaert van de Schiedamse Molenstichting. Jullie hebben een prijs gekregen. Wat was dat voor prijs? Ja, compliment voor een monument van de provincie Zuid-Holland. Het is de eerste keer dit jaar dat ze hem uitreiken. En we zijn gewoon opgevallen doordat we de afgelopen 5 jaar alle molens hebben gerestaureerd aan de buitenzijde. En we zijn nu actief met 2 plannen voor de Palmboom en voor de Vrijheid om de molenroedes te vervangen. En de provincie heeft alvast hun bijdrage daarvoor geleverd. Die hebben alvast 40% van de kosten betaald en ook al overgemaakt op de rekening van de stichting. Hoe kom je in aanmerking voor zo'n prijs? Dat is wanneer zij meerdere keren horen dat er veel gebeurt op die molens en dat het allemaal goed loopt. Dat de afhandeling van al die stukken ook goed verloopt en dat het contact, er is een speciale molen. Iemand die alleen maar met de molens is betrokken, dat is Mark in dit geval. En daar heb je ook heel regelmatig contact mee. En als dat prettig verloopt, dan denken ze van ja, dat is een stichting die we eens een keer in het zonnetje moeten zetten. Wat is nou de situatie van molens in het algemeen in Nederland? Ja, er zijn ongeveer 1200 molens. En er zijn natuurlijk ook veel stichtingen zoals in Schiedam hebben we de Grootstichting en we hebben Stichting Schiedam Vlaardingen en Omstrekenfonds. Die zijn ook altijd van de partij als we iets gaan, als we iets organiseren of als we iets tot stand willen brengen. Dus dat is heel fijn hier in Schiedam. En ook de gemeente is hier wat dat betreft gul voor ons. Maar dat is lang niet in alle plaatsen en in alle provincies hetzelfde. Onze provincie Zuid-Holland die heeft het dus hoog in het vaandel staan. Maar er zijn andere provincies waarbij dat minder is. Ja. Dus dat speelt bij de aanvragen. Zeg je, andere fondsen die zeggen dan ook van ja, maar jullie provincie geeft altijd zoveel. Dus bijvoorbeeld de Hollandse Molen die besteedt relatief veel minder aan ons. Maar dat is op zich geen probleem. Ze besteden ook aandacht aan ons. Laten we de molens eens doornemen. Wat zijn de activiteiten in de diverse molens? De activiteit in de diverse molens, in de meeste molens zitten meer dan 1 functie. Want de molens in Schiedam die zijn erg hoog. Daardoor heb je 4 of 5 zolders die in principe niet gebruikt worden voor het draaien van de molen. Die dus in het verleden altijd gebruikt werden voor de voorraden. Maar aangezien we alleen op molen de Vrijheid draaien, daar wordt die hele molen ook gebruikt om alle producten in te zetten en om alles te realiseren. Maar de andere molens, daar hebben we dus veel ruimte beschikbaar om te verhuren. Dus de laatste jaren loopt de verhuur ook aardig goed. Bijvoorbeeld molen de Kameel, daar zit Ernst Trichel met zijn bedrijf Let's Law. En die zitten momenteel met 3 mensen en die huren de helft van de molen. En Ernst is ook tegelijkertijd molen daar, waardoor we veel draaiuren met deze molen kunnen maken. Ik zie wel eens oude foto's, daar staan molens op die er al lang niet meer zijn. Hoe zit het met nog een nieuwe molen opnieuw opbouwen? Nou, daar hebben we wel plannen voor. Maar dat is op momenteel. Daar heb je toch ook de mensen voor nodig die of de grond hebben of die daar. Ja, je hebt echt een groot draaiwiel daarvoor. Een aandrijver als het ware voor nodig. En wij zijn wel enthousiast. Maar zodra we die plannen naar buiten brengen en willen testen dat bij anderen, dan blijkt dat het op het ogenblik niet de goede tijd is om daarmee te komen. De corona. Zelfs voor molenaars en molens zal dat een rol spelen, jullie als molenstichting. Wat betekent dat voor jullie? Ja, het betekent natuurlijk voor Molen de Vrijheid. Dat is de molen waar het gemalen wordt en die heeft veel restaurants, of een aantal restaurants, Japanse restaurants, pasta restaurants als klant. Die vallen natuurlijk weg. Maar de verkoop van het meel is enorm toegenomen. Dus zowel met het maalbedrijf als met de molenwinkel hebben we dit jaar een extra grote omzet kunnen maken. En het zou natuurlijk fijn zijn als we die nieuwe klanten vast kunnen houden. Ja. Ten slotte terug naar de prijs. Compliment voor een monument. Wat krijg je? Een beeldje, een oorkonde, centjes? Een fles wijn hebben we gekregen, onder andere. En we hebben dus ook geld gekregen voor de plannen die we hadden ingediend. En ik denk dat als ze niet voor plan waren een compliment te geven, dan hadden we waarschijnlijk dat geld ook niet gekregen. Het is gewoon fijn dat je een goede relatie hebt met de provincie.